allemaal, dit is Kast 2001 met een nieuwe video. Hallo allemaal, Kast 2001 met een nieuwe video. Het is vrijdag 27 april, het is Koningsdag en dus staat de traditionele Oranje Ronde van Amsterdam op het programma. 59 junioren gaan 24 rondes fietsen over het parcours van Sloten. Het parcours waar je normaal heel erg makkelijk mee kan met het peloton. En dus is dat niet mijn enige doel. Ik wil meer vandaag. Ik wil me vandaag onderscheiden van de rest met een top 20 aan de finish of misschien wat premiesprintjes onderweg. Kijken we mee naar de sprint om het drie-ronde-klassement. Die ontlopen wordt door Stan Verzel van het Cervelo Goodso Development Team. Twee mannen van Westland die daar achteraan komen. Dat zijn Nick Brabander en Marcus Meerbeek. Ik voel me prima. En om mezelf die bevestiging nogmaals te geven, besluit ik me te mengen voor de tweede sprint in het 3-ronde-klassement. Kruip ik in het wiel van Aldert van der Veen. En hier kom ik er ook nog eens overheen bij de man van Capenga over Michiel de Veld. En dan pak ik eigenlijk vrij gemakkelijk de punten mee. 3 punten dus voor het 3-ronde-klassement. En het is nog even afwachten hoeveelste plek dat uiteindelijk in het algemeen oplevert. Ik zit dan helaas te ver van achteren voor de derde sprint. Dus maak ik gezellig een praatje met iemand achterin en laat ik het gewoon verder gaan. Kijken we bij de vastbeelden, zien we dat het Philip Sijbrandy is. Die eigenlijk zonder dat hij het zelf doorheeft de derde sprint pakt voor Frank Steiger en Mitchell Den Duin. En dan wat opvalt als je de drie uitslagen naast elkaar legt, is dat er geen enkele naam twee keer in voorkomt. Als we het dan samen stoppen, dan wint degene met de meest recente punten het 3-ronde-klassement. Dat is dus Philip Sijbrandy. En daarna kom ik. Ik word dus tweede in het 3-ronde klassement zonder eigenlijk echt heel veel ervoor te doen. Ja, er waren veel renners die het niet op een sprint durfden aan te laten komen. Veel renners die probeerden weg te rijden. En dan ontstaat er hier een mooie kopgroep met onder andere Enzo Lijnsen daarbij. Ja, dat wordt nog hard werken voor het peloton om die terug te halen. Het is gelukt, de grote namen zijn teruggepakt. Maar als er dan een grotere groep van 14 renners wegrijdt, kijkt iedereen ineens naar elkaar. Niemand heeft meer zin om het gaatje te dichten. En dan rijden ze verder en verder weg. En gaan we dus de finale in met een zeer grote groep die een grote voorsprong heeft op het peloton. De voorsprong van de 14 is groot genoeg. Dus kunnen we alvast kijken wie we zo meteen als eerste aan de meet kunnen verwachten. Joris Kroon won vorig jaar nog bij de nieuwelingen. Nick Brabander die won eerder dit jaar al voor Frank van der Broek in Gerwen. Niel Tilly die is Nederlands kampioen bij de baan en werd derde in Borselen. En Marcus Meerbeek van Westland Wil Vooruit werd tweede in omloop van de Braakman. Het is Nick Brabander die al een flinke voorsprong heeft. En dat gaat de man van Westland toch zeker niet meer weggeven. Nee hoor, Nick Brabander is de winnaar van de Oranje Ronde Amsterdam 2018 bij de junioren. Vlak voor Joris Kroon. En Stan Verzel pakt zijn eerste podium dit jaar en wordt derde.
Ik heb de 60 kilometer prima verteerd en zit nog zeer fris voor de eindsprint klaar. In tegenstelling tot mijn GoPro. En dus kijken we mee met de beelden van Filip Zijbrandi. Zie je dat ik hier via rechts probeer op te schuiven naar voren. Mijn sprint al vroeg inzet om in het wiel te komen van Pico van Meel. Kom ik vanuit tweede positie. Dan kom ik helaas net iets krachttekort om echt voorin te eindigen. Ik eindig dan als 8e van het peloton. En dat betekent een 22e plaats overal. Jammer dat de kopgroep weg was, anders had er sowieso meer in gezeten. Kijken we voorop in de groep, is het Wouter Zwaan die de pelotonsprint nog net heeft ontlopen. En vlak voor ploeggenoot Lennart Reitenbach als 14e eindigt. Ondanks dat ik geen top 20 heb gereden, kan ik tevreden zijn over mijn wedstrijd. Ik werd namelijk 2e in het 3-ronde klassement en win zo alsnog 5 euro. Filip Zijbrandi won nog meer premiesprintjes, werd onder andere 1e in het 3-ronde klassement. En we spraken hem daarover na afloop. Brandi, je hebt het 3-ronde klassement gewonnen. Ja, wat gaat er door je heen? Ik voel me helemaal vereerd. Sterke concurrentie voor het 3-ronde klassement. Vooral die ene uit Katwijk, die met het groene pakje, die kleine. Ah, dat was heel sterk, maar ik ga gewoon voor en pak gewoon dat 3-ronde klassement. Aldus Filip Zijbrandi, die in de eindsprint als 37e eindigde. De gehele uitslag staat nu in beeld en dan zeg ik jullie gedag. Gedag, oh ja, en tot zondag voor de wielerronde van Stand Daarbuiten. Joejoe!